Gefascineerd raken door wat er allemaal gebeurt. Door wat er beweegt, door het erfgoed, door de mensen die er rondlopen. Het is gewoon van alles wat bij elkaar komt. Liesbeth is een van de leerlingen die molenaar Koen ondersteunt en goed het weer in de gaten houdt. Dat het weer heel belangrijk is voor het draaien van de molen, dat zal zo duidelijk worden. We hebben 3 leerlingen hier rondlopen die het vak van molenaar willen leren. En een van de leerlingen is ook Liesbeth, die hier nu mee helpt. Een vriendin die loopt hier ook nog rond. Wij doen het met z'n tweeën. We hebben echt het molenvirus te pakken gekregen. Het is echt bijna een ziekte. En is dat veel, 3 leerlingen? Ja, op zich wel. Leerlingen zijn toch wel, ondanks dat het wel meer worden, nog steeds schaars. En we hebben altijd nog nieuwe molenaars nodig. Maar we mogen ons wel echt gelukkig prijzen met 3 leerlingen. Ja. Terug naar het weer. Het is een winderige dag, dus meester en leerling molenaar staan vaak buiten naar de lucht en de wolken te kijken. Al moet Liesbeth toegeven dat zij en haar vriendin niet alleen naar buiten kijken. Ochtends in bed, dan trekken we de telefoon en dan kijken we eerst naar de website van het KNMI. Dan weten we dat als we naar de molen gaan, dat hij niet gaat draaien met 4 volle zeilen, want dan vliegt hier de kap eraf. Want als er bijvoorbeeld hier iets kapot gaat, ja, dan maken we dat zelf. Ondertussen waait het steeds harder en gaan de raampjes dicht. Meester en leerling houden nauwkeurig het piepen en malen van de molen in de gaten en beslissen dan dat hij toch even stilgelegd moet worden, zodat de molen het meel niet te fijn maalt. De molen is heel erg warm. Oh, valt me mee hoor. Vind ik wel. Ja. Hij liep net flink met die bui, dus dan wordt hij altijd wat warmer. Maar dat is niet erg. Zo. Nadat de molen weer rustig opgestart is, rest er nog maar 1 vraag. Hoe doet Liesbeth het? Hartstikke goed. Is het de beste leerling die je ooit hebt gehad? Ja, dat ga ik niet zeggen, dat hou ik voor me. Pas op, hè. Dat hou ik helemaal in het midden.